Hoe komst u je bitter joh? Nou, we doen het elke keer zo wat. En mijn vriendin en ik wonen echt graag mee dan. Dus ja, dan wil dit hier ook bij mij. En wat jou zo'n kick-off met het karbetje? Nou, het is wel leuk op de bus, dat is een kanaal, ja. Dan kunnen we eens ook een beetje, stoelveel, zeg maar. Doe best een beetje de onvoerder? Ja, mede met een gewoon horen, maar ja. Mede in de organisatie, maar hoeveel mensen doen dat? Ja, een stuk of 4 ongeveer in de organisatie. En we zitten nu maar in een aantal 23 bussen. En ja, het publiek, je ziet het zelf wel, er komen heel veel mensen bij. Dus de belangstelling is groot. Ja. Dan vreeg ik niet zo dadelijk aan de dame hier van, wat er de kick je nog van? Ja. Nou ja, dat er zo'n goed mogelijke kanaal van aankomt voor zelfs. En zo weinig mogelijk kloppers, dat je de goede verhouding moet hebben en een goede timing. Ja, dat maakt het dan een goed resultaat. Ja, want ik bedoel, maar ik kan me voorstellen van dat is het heel jong best. Nou ja, dat is het geweldig vindt. Maar ja, ik had het vermogen meer mee maken dat er mensen zijn, nou, die ben al redelijk op leeftijd, die doen het ook nog. Ja, zeker, zeker. Ja, het is, het is gewoon prachtig. Ja. Het is, ja, fantastisch. Ja, dat is gewoon heel veel. Ik maak zo'n grote groep, dan is de sfeer weer gezellig. Iedereen is eigen biokwander. En we hadden café Hopeloos hier aan. Nou, dat is café ween. Dus ja, gewoon sfeer. Fantastisch, ja. Ja. Verrassend dichtbij. RTV